Okay, time to go outside and do my groceries. Oh god, it's raining. Okay, well, time to go back inside then. That's it. No, we're not going for grocery shopping anymore. This is, yeah, bad weather. Time to go back inside. Wat ben jij nou aan het doen? I'm going back home. It's raining outside. I have to. I don't want to get my beautiful clothes wet, you know? Nee, dat kan toch niet? Het is maar een beetje water, joh. Wat zeg je nou? Nee, je bent toch niet gemaakt van suiker, hè? Sugar? No, but I don't want to get wet. Nee, dat slaat helemaal nergens op. Kom op, we gaan samen even lekker samen naar de supermarkt. Maakt niet uit, het gaat over een tijdje dicht. Dus we gaan nu gewoon samen daar naartoe, oké? We zijn niet gemaakt van suiker, kan gewoon. Oké.